Ik krijg altijd zoveel vragen, oh ik kan het niet verdragen, want soms weet ik zelf het antwoord niet. Ik zou het heel graag willen weten, maar je moet me echt vergeven, want mijn naam is toch geen antwoord Piet. Oh, er zijn zoveel vragen in de wereld van Sint, zoveel vragen in de wereld. Maar voordat je zelf een antwoord verzint, zoek ik het in de wereld van Sint. In de wereld, in de wereld, in de wereld van Sint. Dat is ook leuk. Oh, jullie zijn er alweer. Nou, welkom in de wereld van Sint, de plek voor al jullie vragen. Ik heb hier een hele leuke en ik vind hem leuk omdat ik namelijk het antwoord heel zeker weet. De vraag is, lieve Tespiet, wat is het lievelingseten van Sinterklaas? Nou, dat weet ik. Dat is namelijk boerenkool met daarin zo'n klein kuiltje en daarin zit de jus. Boerenkool met een kuiltje met jus, dat is het lievelingseten van Sinterklaas. Nou, dat vind ik een leuke vraag. Oh, dan heb ik er hier eentje. Is even kijken, ah, die is van Florentijn. En Florentijn die schrijft, lieve Tespiet, ik heb een vraag, maar die wil ik je heel graag persoonlijk stellen. Oké, nou Florentijn, dan betekent dat dat wij contact met jou moeten zoeken. Laten we dat proberen. Florentijn, ben jij daar voor een persoonlijke vraag aan mij? Hé, hey, Florentijn, hallo. Wat een gezelligheid daar. Hoe is het daar? Goed. Hallo lievertjes, wat zien jullie er leuk uit vandaag? Kunnen jullie even de camera stil houden? Ja, zo kan ik jullie goed zien. Hi! Kan je mij goed zien? Ja. Goed zo. Nou, ik had begrepen dat jij een persoonlijke vraag hebt voor mij. Ik ga er even goed voor zitten. Wat is jullie vraag? Waarom heb je de kaas rode kleren? Waarom heeft Sinterklaas rode kleren? Vind ik weer zo'n goede vraag. Nou, ten eerste. Rood is de kleur van de liefde. En liefde is iets wat Sinterklaas geeft. Maar het tweede is, als Sinterklaas op de daken loopt, kan je hem niet zo goed zien door zijn rode pak. Weet je hoe dat komt? Omdat er zijn heel veel rode dakpannen. En al die rode dakpannen maken een dak rood. En daardoor kan je Sinterklaas minder goed zien in zijn rode pak. En Sinterklaas heeft een rood pak omdat het hem gewoon goed staat. Rood is gewoon zijn lievelingskleur. Vinden jullie rood een mooie kleur? Ja. Wat is jullie lievelingskleur? Groen. Groen? Goud. Goud? Zei je goud? Dat vind ik ook echt een hele mooie kleur. Eigenlijk houdt Sinterklaas ook van goud, hè? Want in zijn rode pak zit ook een beetje goud. Hebben jullie nog een vraag voor mij? Nee. Echt niet? Is er niks meer wat je wil weten? Nee? Oké, dan heb ik eigenlijk ook nog een vraag voor jullie. Zouden jullie voor mij een klein Sinterklaasliedje willen zingen? Ja. Echt? Wat gaan jullie zingen? Sinterklaas tapoentje. Oh, dit vind ik echt een van mijn lievelings. Oké, 3, 2, 1. Sinterklaas tapoentje. Gooi wat in mijn schoentje. Gooi wat in mijn kaarsje. Dank u Sinterklaas. Wow, dat is echt een supergoed gedaan. Supergoed gedaan. Hebben jullie nog een boodschap die jullie aan Sinterklaas willen geven? Hebben jullie nog een wensje wat belangrijk is dat jullie mij dat even vertellen? Een cadeautje. Een cadeautje, oké, een cadeautje. Nou, zeg het maar, dan geef ik het door aan Sinterklaas. Wat zouden jullie graag willen hebben? Lego. Lego, en jij? Jurassic Park Lego. Jurassic Park Lego, dat is ook heel cool, dat heb ik allemaal getest. Oké, mannen, ik geef het door aan Sinterklaas. Ik kan niks beloven, hè? Ik geef het door aan Sinterklaas en dank jullie wel voor dit gesprekje. Doei! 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 Zwaaien! Doei! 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 Nou, dit is toch een leuke vraag. Waarom Sinterklaas altijd rood aan heeft? Nou, de dakpannen, dat hij minder opvalt als hij op het dak loopt. Rood is de kleur van de liefde. En ik vind trouwens dat rood Sinterklaas ook echt heel erg goed staat. Goed, nou, ik denk dat dit het was voor deze week. Heb jij dan nog een vraag? Laat het me vooral weten, want ik vind het heerlijk om al deze vragen te beantwoorden. Dus ik hoop dat je het doet. En je kan hieronder abonneren, hè? Moet je ook doen. En je duimpje omhoog, dat zou ik hartstikke fijn vinden. Tot de volgende keer. Doeg!